Het ijs zal wel net blijd wezen met de sneeuw die erop vallen is. Maar mensen, de winter is nog net oer. Er komt takkenmieke wel even een dip, maar dat wil net zeggen dat de winter voorbij is. Nee, ik denk dat wij er nog net van af binnen. Maar ik net van de gladens, dus alvast maar even een waskoging. Joen, vannacht en manier kan het glad wezen. En verder zal het staan gewoon meer en meer opkleden. De verwachting. Joen en vannacht meer en meer opklarings en het jouwt ik een temperatuur om er bij de min 5, min 6 graden in. Ja, let er toch wel wat meer bewolking. En als het nog langer opklaart, dan zou het wijzen kunnen dat die temperatuur nog wat lager uitkomt. En ja, de wind die zal matig gewoon vrij krachtig wezen, misschien nog krachtig in het kust- en waardgebied en komt uit het noordoosten waai. En dan morgen. Morgen wordt het alweer een winterdag, maar een temperatuur om er bij het vriespunt, zeg maar om er bij de 0 graden heen. Ja, kinderen hier en daar eens even boppen komen, zoals op de Arloon, maar daar blijft het bij. En we gaan morgen, zat nou het meest of heel droog waar. Er komt wel meer bewolking, er uit zo in het oosten misschien een beetje sneeuw vallen kunnen, maar voor hetzelfde geld helpt het thuis provincie ik net. En dan de wind, nog altijd een koud onvelend uit het noorden, noordoosten waai. En die is matig en krachtig. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en maatgebied. In de nacht op een ei lichte, misschien wel een plak matige frost. Dat hing het krakt weer van die opklaring zou. En dan moeten we even vooruit zien. Het weekend, sneeuw en sneeuw. 2 dagen mooi winterwaar. Hoe daar een temperatuur om en bij de 0. In de nachten min 5, misschien een plak min 6, zeg maar. Op een soort plak matige frost. En op sneeuw komen ze op wat sneeuw, maar niet wat sneeuw. En dan hebben we even een dip in de winter, want dan rint die temperatuur wat op. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.